dit S'je, hè? Dat kleine lettertje, dat maakt het grote verschil tussen deze Mercedes E-AMG en zijn voorganger. Die voorganger had 525 pk. De nieuwe E-AMG heeft 557 pk. En het begint je te duizelen. Blijf eventjes kijken. Dit S'je, dat betekent, dat zegt dat deze E-AMG 585 pk heeft. En dat zijn er dan precies 5 meer dan de vorige Audi RS6. Dat is geen toeval. Maar dat S'je, dat zegt ook dat deze E-AMG vierwielaandrijving heeft. En wil je dat? Wil je een Mercedes E-AMG met vierwielaandrijving? Door vragen van klanten hebben ze bij Mercedes besloten om vierwielaandrijving te gaan leveren op die E-AMG. Maar wanneer heb je nou vierwielaandrijving nodig op een E-AMG? Dat vroeg ik de heren van Mercedes. Nou ja, in geval van sneeuw. Nou oké, daar zit wat in. En welke markten vroegen er dan naar? Ja, China en Californië in Amerika. Dat zijn de belangrijkste markten voor AMG en daar vroegen ze ernaar. Nou ben ik niet heel erg bekend in China, maar in Californië sneeuwt het niet heel erg vaak. Dat zei ik ze. Toen zei ze, ja, dat is waar, dat is waar. Ja, de reden dat wij deze auto aanbieden, dat heeft natuurlijk te maken met het feit dat die mensen daar, die klanten, die willen alles in hun auto. Die auto moet helemaal compleet zijn. Hij moet het sterkst zijn en hij moet alles hebben. En daar hoort vierwielaandrijving bij. Ik zou dan toch gaan voor een E-AMG met achterwielaandrijving. Want weet je wat het is? Het is toch een soort van competitie, hè? De man tegen zijn machine. En ik denk als je gaat voor een E-AMG S met vierwielaandrijving, dat het veel vaker de machine is dan de man. Je bent als het ware de controle een beetje kwijt. En dat bedoel ik in de zin van dat de auto bepaalt wat er gebeurt. Dus een beetje vegen, een beetje dwars gaan, dat is er wel bij, maar niet heel erg. En als je dan dwars gaat, dan voel je dat die auto aan het nadenken is. Hij gooit weer wat kracht naar de voorkant. Hij wil eigenlijk niet echt dwars. Het is als het ware een soort van onnatuurlijk. Met een normale E-AMG dan breekt die achterkant uit en dan zorg je dat die voorwielen in de richting staan waar je naartoe wil. En dat gaat heel natuurlijk. Maar misschien moet je toch gewoon wel gaan voor zo'n S-AMG met vierwielaandrijving. Het wordt namelijk niet overal gewaardeerd als je een beetje dwars gaat. Rijbewijs uit. Het probleem zat hem in het feit dat we toch wel heel veel geluid maakten met het dwarsgaan op deze kruising. Maar in mijn beste Spaans hoop ik dat ik er deze keer ook weer onderuit kom. Nou zat er ooit in de E-AMG een hele lekkere motor. Een van de lekkerste motoren ooit gebouwd. 6.2 V8. Echt een subliem apparaat. Zonder turbo's of compressors of zoiets. Gewoon zelf ademend. De motor is er niet meer. Althans, niet meer in deze auto. Wordt nog wel op een paar andere geleverd. Wil je hem hebben, moet je snel zijn, want dan gaat er echt uit. In deze E-AMG zit dan een 5,5 liter met 2 turbo's. En dat ding, dat is echt goed. Ze hebben ook de juiste klank erin weten te krijgen. Dat is lastig, want een turbo, zeker 2, zorgt ervoor dat er een hoop klank verloren gaat. Een hoop verbrandingsgeluid gaat er verloren. Maar er zit wel de juiste klank in. Niet zo goed als die 6.2, maar op zich klinkt het wel lekker. En toch mis je wat. Ik bedoel, dat ding hij is goed en het gaat maar door. En als je gas geeft, dan heb je maar een fractie van een seconde, is de bedenktijd. En eigenlijk maakt het niet uit in welke versnelling je zit of op welk toerental de motor draait. Hij is er altijd, hij gaat altijd weg. Maar het is net niet zo lekker als die 6.2 V8. Dat was gewoon werkelijk de allerbeste. Deze is alleen veel sterker, want die 585 pk die halen ze er natuurlijk uit door de turbodruk gewoon simpelweg een beetje op te schroeven. En dan gaat hij gewoon echt heel erg hard. Van 0 naar 100 in 3,6 seconden. 3,6 seconden, hè? Een auto van 2 ton bijna. Dat is gewoon gigantisch snel. Uiteindelijk loopt hij ver over de 300 km per uur, maar koop je hem standaard, dan is het begrensd op 250 km per uur.
dempers kun je instellen, het stabiliteitssysteem kun je instellen uit, helemaal uit of aan. De versnellingsbak kun je instellen op comfortabel en daarna een hele rit sportievere tot zelfs handmatig. En dat allemaal kun je onderbrengen onder een AMG-knop. En nou heeft BMW ook zo'n knopje, de M-button. En over BMW gesproken. BMW levert een M5 net zo snel als deze auto met een V8 en 2 turbos met 8-wielaandrijving. Audi levert een RS6 en een RS7. Net zo snel, maar standaard met 4-wielaandrijving. En wat zeggen ze bij Mercedes? Wij leveren er eentje met 4-wielaandrijving en eentje met 8-wielaandrijving. En dan zoek je het maar uit wat jij denkt dat het beste bij jou past. Dan zou ik gaan voor de 8-wielaangedreven en iemand anders misschien voor de 4-wielaangedreven. Hoe dan ook, de een is niet beter dan de ander. De een is anders dan de ander.